Wij zagen in de vorige video dat er weer een sidequestje was hier in de buurt. We zijn nu zoekende. We hebben gezien dat zwarte vlaggetjes betekenen er is een sidequest. Dus die gaan we even trekken. Het is letterlijk waar ik ben ook. Nelly Augspire. Ja, hier. Nelly Augspire. Aren't they brilliant? Dat is hier een kistje volgens mijn map. Zie je? Nou, Nelly, wat kunnen we voor jou doen? Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm just... I'm Nelly, by the way. I'm the just so excited that the Dedalian keys are back. The Dedalian keys? The Dedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Geheime sleutels. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Nou, dat klinkt goed. Why would Professor Moll conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Surely you will be trying to complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinet. Is een soort van puzzeltocht. Perhaps you'll have better luck. I'd love to know what's in the cabinets. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Listen for them. I hope you follow a few keys at least. The Dedalian keys. I'd love to know what you find. In the astronomy tower. Kan ik daar naar boven vers treffen ook? Ja. Ik ga niet de hele trap oplopen als ik gewoon kan vers treffen naar de astronomy tower. En dan gaan we kijken naar een flying key. Nou, ik ben benieuwd. Een flying key. Revelio. Even in de gaten houden ook. Ik zie hem daar, ja. Hier zo, flying key. Accio. A Dedalian key. I wonder where it might lead me. Volg de Dedalian key. De Dedalian key. I've always said that travel. There's the cabinet. How do I get this key in there? Vraag je me wat. Slap. Oh, ik moet hem op de goede plek slaan. Hij vliegt een beetje heen en weer. Als je over het slot gaat, moet ik hem slaan. Excellent. Ja, dat dacht ik al. Lekker hoor. An old coin. Perhaps Nelly knows what it means. An old coin. Een old coin. Dat is interessant. Perhaps Nelly knows what it means. Nou ben ik toch aan het lopen. Hè? Net heb ik lekker gefast traveled. Room requirement. Nee, daar hoef ik nu niet heen. Zie je dat? Nou ben ik toch aan het lopen. Daar is Peeves. Hij laat iets vallen. Hier is zo'n statue nog die ik nog niet heb gepakt. Hey, die pakken we even mee. Het is toch goed dat we zijn gaan lopen dan. We hebben even een field guide page meegepakt. Rebellion. Return to Nelly with the token. Hier is een wiskundedeur. Die kunnen we oplossen. 4 plus paard. Paard is 1. 4 plus 1. Er moet nog 7 bij. En 7, dat was de Metroid, heb ik het genoemd op mijn blaadje. Dit ding. En die andere is 3 plus 0. Er moet nog 2 bij. En 2 is een geit. Deze. Heb ik echt. Openen. Kistjes openen. Revelio. Verder is hier niks. Hier is een lok waar ik niet in kan. Wat is
dit voor bijzondere ruimte? Zie je een kistje? Neem alles mee, hè? Obviously. Neem alles mee. Daarboven zijn nog kistjes. Hallo daar. Help me. Nog een man met een sidequest. Maar die gaan we dan zo meteen pakken, want we doen één quest tegelijk. Eén questje per video. Af en toe een Revelio casten, te kijken of er nog nieuwe dingen te vinden zijn. Lijkt er zo niet op. Hier beneden zijn nog allemaal kisten. En daar beneden is ook die chickie. Kijk, hier staat gewoon een kist in de hoek. Waarom pak ik die niet? Het is zo'n ogenkist. Moet ik mezelf onzichtbaar maken. Kijk, dan ziet hij mij niet aankomen. Dan kan ik hem openen. Echt, hè? Hop. 500 geld, hè? Duncan owes his reputation to you. Dus dit is een mottendeur. Kunnen we ook meenemen. Lumos. Standbeeld van een centaur in het bos. Wat zijn dit voor gassen? Of een standbeeld, een schilderij. Dat is deze. Dat is ook een verse, dat is ook een kistje. Revelio. Revelio. Hier is die mot. Lumos. Kijk, die nemen we even mee. Heb ik één. Zo vinden we toch weer dingen. Heb ik één. Nou, dan gaan we weer verder de trap af. Die Nelly die bevindt zich hier beneden. Revelio. Een kist met een slot. Kunnen we niks mee. Nelly is buiten. Nou, we hebben een coin gevonden, Nelly. Kun je mij vertellen wat dat betekent? Were you able to follow one of the Dedalian keys? Ja. Hello, Nelly. I managed to get a Dedalian key into its lock. Brilliant. What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. Okay. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. Insert the house token into your house chest. Okay. Dat doen wij hier. Ja, hij leidt mij naar deze fast travel point. Dus dan gaan we daar gewoon naartoe fast travelen en kijken wat er gebeurt. Dat vind ik wel een goed idee. Insert the token into your house chest. Oh, het is letterlijk hier. I should see this through and find the Ravenclaw house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Nou, inderdaad. Find the remaining house tokens that are around Hogwarts. Eén van de 16. Revelio. Nou, dat één van de 16, dat gaan we dus tussendoor een beetje vinden. We gaan nu niet 16 house tokens vinden. Ik denk als ik nu naar de map ga, dat er niet 16 house tokens op mijn minimap staan. Nee. Nee. Nou, dan doen we gewoon die andere sidequest erbij. Cash in the... Cash? In the castle. Daar wil ik heen. Ik stuur mij hier langs. Dan is dit de fast travel daar naartoe. Dan pakken we die gewoon. En ja, die Dedalian keys... Dat is dan gewoon een kwestie van 1 van de 16. Jezus. Een kwestie van later tegenkomen. Revelio. Dus die dude waar ik net langs opliep. Die pakken we dan even mee in deze video. Kijken of hij wel een quest heeft die we ook kunnen afronden in deze video. Arthur Plumley. Oi, can you help me? Hello, were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map to be precise. Altijd goed. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Zeker. Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Yeah. Wonderful. Hogwarts fascinates me.
You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Okay. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecate's classroom. Near Hecate's classroom. Very well. I shall take a look if I can find the time. Hecate has some charms, so... Meet me back here if you find anything. Kijk, waar we naartoe moeten. We zien een kaart. We zien de draak buiten. Dan zien we een deur. Ja, we moeten de trekspreuk doen aan een schilderij van een huis. Near Hecate's classroom. Find the first landmark. Revelio. Is dit Hecate's classroom? Nee, toch? Nee. Hij wijst mij wel hier ongeveer naartoe. Defense against the dark arts. Zie je dat? Wat is dit voor deur? Oh, dit is de wc. Level 1 lock. Kijk, volgens mijn minimap is het hier beneden. Dat is ook niet waar ik moet zijn. Ik moet naar beneden. How nice to see you, my young friend. Dus we gaan nog eentje naar beneden. En er was een schilderij. Ik moet nog verder naar beneden volgens de map. Maar oh, hier is ook een trap. Schilderij van een huis. Zag ik. Hij stuurt mij nog verder naar beneden, zie je? Hier in de keten. Een schilderij van een huis. Ah, die neushoorn, die hadden we gezien. Ah, een rhinoceros skeleton. Ja. I'm on the right track. Oh, hier gaat ook weer zo'n sleutel. Laten we die ook even meenemen, als we dan toch bezig zijn. Oh, kut. Sorry. Wat? Kijk, nog een token. Een rhinoceros skeleton. Die hadden we inderdaad gezien. Hier is een rhinoceros skeleton. Dan kijken we even op de map. Want we hadden de treasure map. Een rhinoceros skeleton. Kijk, dan ga ik voor de neus de trap in. Op of af, dat weet ik niet. Maar ik ga ervoor staan met de neus naar links. Dus dat is hier. En dan wijst ze mij deze trap naar beneden. En daar vind ik dan een schilderij. Ja, hij wijst mij naar beneden. Of is de tweede... Is die naar buiten? Die hadden we ook gezien, de dragon statue. Ja. There's the fountain. I'm getting closer. Kijk. Daarboven is nog iets te vinden. Revelio. Is weer zo'n sleuteltje. The stairwell looks promising. Is er ook een mottending. Peeves is er ook. This looks like the portrait from the map. And where's the treasure? Waar is die sleutel? Hier. Die portrait from the map, die moest ik eruit trekken met de trekspreuk. Kijk, hier hebben we weer een sleutel gevonden. Revelio. Dan gaan we weer door naar de trekspreuk. Daar kan ik niet in, want die zit op slot. Hier zo. Schilderij, gebruik. Akio. Kijk, ik trek het hele ding eruit. En er ontstaat een deur. Er zit een kist in. I wonder what came of Arthur's search. Return to Arthur Plumley. Revelio.
Lumos. Wat hebben we hier? I think they do it on purpose. Een raam? Oh, met die Sphinx. Ja, ja, dat is die, die ik niet kon pakken. Die hadden we inderdaad al eerder gezien. Return to Arthur Plumley. We hebben jouw schatkaart opgelost, Arthur Plumley. Dus dan kun jij ook weer gerust ademhalen. Ook nog twee van die coins gevonden ondertussen. Alles wat we vinden is meegenomen. Arthur Plumley. Staat hier. Apparently Marin Wing was having a bit of a Find anything yet? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Precies. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Heb ik even. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if Cash a in the castle. Hebben wij gehaald. Dat betekent dat wij kunnen kijken wat we dan nu weer te doen hebben. Er zijn ongetwijfeld nog meer side quests. We hebben nog unidentified items. Even kijken in het menu. Collection items zijn nog nieuw. We hebben die Ancient Historians ding gevonden. We hebben weer wat furniture gevonden. Zo, kijk. Quest assignments, de Daily and Keys. Ja, 16. Wat denk jij? Wat denk jij? Challenges. Quest challenges. Kunnen we eentje aftikken? Ja. Flame rewards. Daarmee krijgen we dan weer een collection ding erbij. Kijk, zo gaat dat. Quest rewards. Kijk, en dan hebben we dat allemaal. Dan kunnen we even op de map kijken. Kijk, we zien hier nu geen sidequest markers meer. Ja, dat waren zwarte vlaggetjes. Dat waren sidequest markers. Die zien we in Hogsmeade ook niet. En in de world map zien we die op dit moment ook niet. Dus dan gaan we gewoon in de volgende... dan gaan we gewoon in de volgende met de main quest verder. Want, kijk... We hebben hier nog twee dingen. Acquire and use, dat zijn van die planten die we moeten gebruiken in een fight. Nou, die moeten we eerst in een fight komen. Dus de volgende video, report to Professor Fig om het te hebben. Om het te hebben over de map room. Het is hier vlakbij. Dus graag weer, tot dan!